Deze had ik nodig. Holy shit, jongens. Sorry dat ik zo stil was nu. Ah, nu. Weg met jou, man. Opzaten. Yo, wat up, mensen van Team FNL. Zoals je kan zien, ik speel niet op mijn eigen setup. Holy shit, ik ben lekker met Dylan op bezoek. We gaan naar Salty Springs, by the way. Maar holy shit, jongens, welkom bij een gloednieuwe video. Ik zit achter Dylan's setup, want ja, Dylan's is nu even een wc of wat dan ook. Ik ga lekker Dylan's settings overnemen. Oftewel, even lekker op zijn account een video opnemen. Hé, hey, wat ben ik toch geweldig, jongens. Ik ben echt fucking geweldig, jongens. We gaan een potje naar Salty Springs. Ik hoop dat ik een beetje een goeie in het potje neer kan zetten. Want ik heb Dylan's KD al verneukt een beetje. We gaan er gewoon op af. Ik zie hier al een mooi huisje. Daar gaan we op af. Ja, maar Dylan heeft zoveel skins, jongens. Dylan zei van, yo, deze skins wordt voor de video. Dan gaan we deze skins gebruiken. En holy shit, jongens. Je hebt keuzes bij deze man. Dat is niet normaal. Even een shieldje innemen. Let maar op. Ik pack straks die minis. Let maar op. Holy shit, jongens. What up? Even keer dit. Ik vind die pickaxe zo leuk. En die wil ik ook eigenlijk wel een keer halen. Tactical shotgun. Zo. Weet je wat? Ja, nee. Ik doe die toch wel weg. Oh, ja. Nee, ik wou die weg. Dankjewel. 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 Trouwens, jongens. Ik heb er volgens mij net een muur neergeplaatst. Yep. Oh, best wel handig eigenlijk. Ik speel op Dylan's settings, dus even dat jullie het weten. Als ik soms misbouw of wat dan ook in die richting. Dan gaat het niet zo goed. Maar zoals het nu gaat, gaat het echt lekker. Maar het gaat lekker. Dat is de eerste keer alweer binnen, jongens. Let's get it. Volgens mij zijn die naar... Oh... Let's go, man. Even hier een trap hangen. Hij keek voor een trap trouwens. Ik ben weg hier. Weer een konijn. Konijn komt voor revanche. Oh, man. Waarom heeft iedereen die konijn... Oh ja, natuurlijk. Die zit in de shop. Vind ik zo raar trouwens. Het is een paaskin. En dan doen ze dat nou weer in de shop, jongens. What the fuck? Oké, jongens, we zitten dan in het tweede potje. Het zal ook het laatste potje zijn waarschijnlijk. Want ik ga niet veel potjes proberen, hoor. Maar ik heb Dylan's account gewoon even overgenomen. Ik zit lekker in Dylan's setup, zoals je kan zien. Met een flinke mooie DXR Racing School, jongens. Goh, hij zit heerlijk, jongens. Even op de koningse stoel, jongen. Holy shit. Maar ik ben bij Dylan op bezoek. Voor 3 dagen. En het is nu woensdag. De laatste dag dat ik hier ben. En dan ga ik weer terug naar mijn eigen hok. Mijn hol. En dan ga ik daar weer gewoon lekker verder met video's maken en zo. Dus ja. Let's go, jongens. We hebben een paar minis. Lekkere shotgun. Dus we gaan knallen. Die fucking... Ah, die haas. Fuck yes, we hebben de haas. Holy shit. We hebben hem weer gepakt. Holy shit, we hebben een revanche op die haas, joh. Holy shit. Ik hoop nou niet weer dat zijn broertje aankomt huppelen, want dan zijn we de lul. Oh my god. Dat ik die haas, joh. Hier is wel iemand geweest, dus. Kijk, want die is gebouwd.
Het is zo rustig. Niet normaal. Ik probeer wat mensen te vinden, maar het zijn er ook maar 25 mensen. Ah. Als ik deze hit, jongens. Ah. Ik ga er wel maar proberen mee te bemoeien. Daar zijn tenminste mensen. Ik wil even mijn hout meenemen. Oké, let's go. Want waarschijnlijk wordt dit weer echt zo'n build fight. Nice! Ik heb de kill. Let's go. Let's freaking go, jongens. Let's go. Ik weet niet hoe ik daar alles miste, maar ja. Die SCAR en die AR, ik weet niet. Maar ik heb het richtpuntje dan er gewoon op staan. En nog. Holy shit. Wat loot! En ik heb niet eens damage gekregen of wat dan ook. Holy shit. Ja, trouwens, dan doe ik die nou weg voor deze. Ik ga gauw weer naar beneden, want ik heb geen zin om gespot te worden of wat dan ook. Misschien ligt er nog loot daar beneden. Even loeren. Holy shit. Ja, die boom was al weak. Holy shit. Ik schoot daar echt alles mis gewoon. Pff. Nee, er ligt verder helemaal geen loot. Nou, dan ga ik gewoon naar de safe zone. Die is ook weak. Ga ik gewoon niet tegen aanslaan. Ook weak. Moet je nagaan, jongens. Ik heb net 2 mensen geloot. En nog heb ik heel weinig bouwmateriaal. Die hebben echt alles op alles gespeeld, die 2. Maar daarom kon hij waarschijnlijk die andere kill niet bouwen. Omdat hij gewoon geen bouwmateriaal had. Ah, weer lucky voor mij. En nu kan ik op naar de win way too well. Oh, ging dat... That's what you get, bro. Die kerel zit ook al rond te scannen, maar wij zijn de enige een beetje. Ting! Ja, dit is de setting, zeg maar, als je inzoomt. Dat is wat kutter. Nice. Ik ben ook al bijna door mijn kogels heen. Komt ie. Kating! Dat is 1 hit. Let's freaking go. Ik probeer me er gewoon in te mengen, jongens, want ik wil de kills. Deze had ik nodig. Holy shit, jongens. Sorry dat ik zo stil was nu. Ah. Nu. Weg met jou, man. Opzaten. Chuck innemen. Fuck yes, jongens. Let's go. 4 kills. End game. We gaan ervoor. Op Dylan's settings, jongens. Moet je nagaan. Helemaal anders dan wat ik altijd heb. Holy shit, let's get it.
Holy shit, wat is het rustig. Ik heb nog nooit zo'n endgame gehad gewoon. Oh, daar is op iemand. Dag. Oh. Dat is één hit, hoe kon het geen headshot zijn, jongens? Hij is 90 HP. Wat? Ik zit in een heel belangrijke eindsituatie nu. Daar verstond ik echt niks van. Wat zei je? Dat ik in een eindgevecht zit, Sam. Oh, succes, maar ik moest er zijn vanmorgen. Kom je nou vandaag terug of morgen terug? Ja, vandaag. Oh. Oh, oké. Okay. Oké. Okay. Doei. Hoi, hoi. Hoi. Verdomme Sam, altijd op de kuste momenten heb ik gebeld, hè? Flikker op! Echt waar, jongen. Echt waar, jongen! Oh, man! Die kerel, what the fuck ben je aan het doen? Je gaat dood. Je gaat 100% dood. En die andere kerel bemoeit weer met ons. Oh my god, en die heeft ook maar één kerel. Oh, en Sam die mij steeds belt. Gatsver. Nou jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. Het was een beetje chaotisch. Ik hoop dat jullie alsnog hebben genoten, want ik heb met Dylan settings gespeeld. Het is te doen met Dylan's settings, maar zoals je kan zien, ik kan er gewoon nog net niet mee winnen. Het is gewoon, ja, of je noemt me slecht, dat kan ook. Maar hoe ik ben doodgegaan weer, het was weer zo onnodig. Jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende video / livestream. Doe het ook trouwens even een likey. Zouden we er trouwens weer de 50 likes kunnen halen? Want ik heb een video geüpload, gevraagd met een i'tje zelfs, 50 likes, vraagteken. En gewoon, we hebben het gewoon meer dan 100, gewoon het dubbele gehad. Zouden we misschien weer vandaag de 40, 50 likes kunnen halen op deze video? Zo insane zijn, jongens. Jongens, ik zie jullie weer in de volgende video. Stef, luister, jongens. Later.